cherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître, La joie.
Thank you.
23 tot en met 24. Degene die het heeft mag de lezing doen. Jérémie 23, 24, Jeremia, hoofdstuk 23, vers 23 tot en met 24. Jérémie 23, 23, 24. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Laten we opstaan. Versets 23 et 24. Je lis au nom de Jésus. Mais suis-je un Dieu que trépédie éternel? Et ne suis-je pas aussi un Dieu de loin? Quelqu'un se tiendra-t-il dans un lieu caché sans que je le voie? Dit l'Éternel. Ne remplis-je pas, moi, le ciel et la terre? Dit l'Éternel. Amen. Amen. We kunnen gaan zitten. Donc, Zambe Azab Sikanios. God bevindt zich overal. De tekst heeft hier goed. Matthäus 18, vers 20. Et puis Matthieu 6, 6. En Matthäus 6, 6. Pourtant, à Matthieu 6, 6. We gaan lezen in Matthäus 6, 6. Dans ta chambre. Non. Mais quand tu pries, entre dans ta chambre, fermez ta porte et priez ton Père qui est dans le lieu secret, et ton Père qui voit dans le secret te rendra. Alléluia. Amen. Donc, Zambe Abondela. Dus als je wilt bidden, het zijn een van de Bijbelstudies die wij doen vrijdag. We hebben over het gebed. Hier zegt de Bijbel tegen ons. Ga in je huis. De God die ziet in het verborgen, die overal is, zal jou beantwoorden. En tweede, hij is alomtegenwoordig. Of hij weet alles. Niks vliegt hem voorbij. Niks verrast hem. Na Hébreu 4 et 13. Psalm 139, 12. Psalm 139, 12. Psalm 139, 12. Et puis nous avons Hébreu 4 et 13. Hébreu 4, 13. Et puis nous avons 1 Corinthiens 2, 10. Psalm 139, 12. Psalm 139, 12. Hébreu 4, 13. Hébreu 4, vers 13. Et puis nous avons 1 Corinthiens 2, 10. En we hebben 1 Corinthiërs 1, 10. Et puis nous avons Matthieu 6, 8. En we hebben Matthäus hoofdstuk 6, vers 8. 1 Corinthiens 2, 10. Als we het allemaal zullen lezen zal het wat moeilijk zijn. Maar laten we toch misschien 1 Corinthiërs nemen. 2, 10. Natangi, Biblia lobina biso. Biso tozali nde bato oyo Nzambe ayebisaka basekele na ye. Ezali molimo mosantu moto alakisaka biso yango. Molimo atalaka makambo nyonso.
ata makanisi ya nzambe oyo ebombama. Alléluia. Donc aza la connaissance ya likambo nyonso. Hij heeft de kennis over alles. Comme dit ça beaucoup on va texte comme ça botangi bilo mo banda. Je kunt de teksten opschrijven en dan kun je thuis lezen. Totanga nyonso kozala mo muke passe. Gezien de tijd kunnen wij niet alles hier gaan lezen. Et puis Bible lobi lisusu ke aza omnipotent. En de Bijbel zegt nog meer. Aza omnipotent. Dat hij zelf is. Dat hij alles kent. Almachtig. Almachtig. Donc il est tout puissant. Dat hij almachtig is. Autant en gros na livre de Genèse. Genèse 17:1. Donc on a en gros. Ligue 1:37. Genèse 17:1. Genesis 17:1. Et puis Ligue 1:37. En Lucas 1:37. Genèse 17:1. Et puis Luc 1:37. Aza le tout-puissant. Hij is de almachtig. Et puis Aza aussi éternel. En hij is ook eeuwig. Alléluia. Dat laat zijn goddelijkheid zien. Alléluia. Mais ce que totali, on change du monde que nous comprendre. Als we eens kijken, als we willen begrijpen, la Trinité, zien we in de drie-eenheid, Papa, Mwana, de Vader, Zoon en de Heilige Geest. Donc comme si le Saint-Esprit a joué un rôle, il y a Église. Alsof de gemeente een rol speelt van de gemeente. Parce que ceux qui sont in la Bible, als we kijken naar de Bijbel, zien we dat vele mensen God hebben uitgezonden. Ze hebben hem niet geaccepteerd. Ze hebben zelfs aan afgoderij gedaan. Maar de Heer vergaf hun. Ze hadden zijn kind aangehouden. Gemarteld. Gekruisigd. Maar de Heer vergaf hun. Maar als ze komen bij de Heilige Geest, Jezus zegt dat je niet kunt spelen met de Heilige Geest. Want er is geen vergiffenis daarvoor. Halleluja. Amen. Donc je kunt spelen of laten leiden van een kind, de vader van hetzelfde. Maar de Heilige Geest, die niet Petrus was, die een rots is, zal ik mijn gemeente bouwen. En de kracht van Satan zal geen macht hebben over jou. Jezus beschermt zijn vrouw die de gemeente is. Zoals de mannen ook hun vrouwen beschermen. Want het is de taak voor de mannen om hun vrouw te beschermen. Halleluja. Je kunt een man uitschelden, het zal geen probleem zijn. Halleluja. Maar als het gaat om zijn vrouw, die dag misschien, dan zal de pastor moeten komen. Halleluja. Want het is mijn taak om haar te beschermen. Een man is als de dak. Daar kan op geregend worden. Sneeuw. Wind. Maar in huis is het een goede klimaat. Halleluja. Dus hij houdt alles tegen, zodat het huis niks zal overkomen. Dus dat is de taak. Dus als je een vrouw van een ander wil corrigeren, of iets heeft gedaan, zeg het tegen de man. Zeg tegen de man zodat hij zelf tegen de vrouw kan zeggen. Halleluja. Want de man is daar om zijn vrouw te beschermen. Halleluja. Het is zo. Jezus beschermt onze kerk. Voor ons de kerk stierf hij aan het kruis. En wij, de gemeente, wie zijn wij voor hem? Wij zijn zijn vrouw.
Wij zijn zijn vrouw. Voor de liefde dat hij voor ons heeft, ging hij tot aan het kruis. Halleluja. Om de vrouw te beschermen. Halleluja. Het is important. Het is belangrijk. Daarom zegt Jezus, vrouw, hou van je man. Vrouw, wees nederig voor je man. En man, houdt van je vrouw. Sommigen denken dat gehoorzaam zijn moeilijker is dan houden van. Ik denk dat een dienaar dit een keer heeft gezegd. Er zijn een keer dat een blanke koppel moesten trouwen. Ze waren allebei christenen. Toen het aankwam bij het gehoorzaamheid, zei nee, we zijn toch gelijk. Hoezo moet ik nederig zijn aan hem en andersom niet? Maar als we kijken naar gehoorzaam zijn, is het misschien makkelijker dan houden van. Houden van. Je moet van iemand houden zoals die is. Halleluja. Jezus hield veel van de kerk. En waar eindigt hij? Aan het kruis. Dus degene die van houdt, die wil zelfs sterven voor diegene waarvan die houdt. Maar degene die gehoorzaam is, dan doet hij alleen de dingen die normaal is. Maar liefde staat boven het normaal. Halleluja. En ik probeerde uit te leggen dat de Heilige Geest is God. Ik zei hij spreekt van de Heilige Geest kan uitleggen. Gaan we fouten, wij kinderen van God, door onwetendheid, misschien omdat we het gewoon zijn. Zeggen we dat de Heilige Geest het moet werken. Maar hij is een persoon. Halleluja. Je kunt niet over een persoon spreken alsof je over een ding hebt. Dus hij moet werken. Want hij is een persoon. En de Bijbel zegt ook tegen ons, hij heeft emoties. De Heilige Geest is de meest gevoelige in het drie-eenheid. Halleluja. Ik heb ook een getuigenis hierover. Een keer zoals wij altijd bidden, kinderen van God. Voordat ik de tegenwoordigheid van de Heilige Geest moest voelen, moest ik minimaal 2,5 uur bidden. Dan voel ik de Heilige Geest pas, dat ik gevuld ben. Maar gedurende de tijd dat ik met God ben, misschien hoefde ik maar 30 minuten te bidden. En ik voel zijn tegenwoordigheid. Een keer 10 minuutjes maar. En ik voel zijn tegenwoordigheid. En binnenin. Van binnenuit. Ik weet niet of het door mijn hoogmoedigheid is. Ik zei, ook al bid ik maar 5 minuutjes. En ik voel zijn tegenwoordigheid. Ik weet niet of het mijn gedachten zijn of mijn hoogmoedigheid. Sinds dat ik dat gedaan had, 3 jaar lang voelde ik geen tegenwoordigheid meer van hem. Gewoon door de woorden dat ik uit had gesproken. Ik kon bidden zoals ik wou. Schreeuwen. Niks. Ik voelde niks. En een keer keek ik naar de prediking. Ik hoorde van de dienaar van God hetzelfde gebeurde met hem. Hij zei ook zoiets in die richting. En hij zei, ik voel de tegenwoordigheid van de Heer, van de Heilige Geest niet meer. Hij bekeerde zich. Dat is de dienaar die dan aan spreekt. Ik zei, oh, dus daar ligt het aan. Dus de woorden dat ik misschien had uitgesproken. Ik was zelfs in Angola. Ik was s'avonds aan het bidden. Ik bad. En ik voelde de tegenwoordigheid van de Heilige Geest. En ik was nog niet eens zo lang aan het bidden. Oh, dus de Heilige Geest is zo gemakkelijk geworden. Sinds die dag. 3 jaar lang. Ik kon bidden. Ik weet niet eens meer welk jaar was. Ik kon bidden zoals ik was. Maar om de tegenwoordigheid van de Heer te voelen. Niks. Halleluja. Amen.
Toen ik de prediking van deze pastor hoorde, ik heb de Heilige Geest treurig gemaakt. En begon vergiffenis te vragen. Halleluja. Daarom zeg ik, hij is een persoon. Je kunt hem treurig maken. Je kunt hem ook weg van je laten gaan. Je kunt er ook voor zorgen dat hij er is, maar niks kan doen. Halleluja. Amen. Jésus. Het is over getuigen van Jezus. Mensen overtuigen. Leiden. Luisteren. Troosten. En verkondigen. Aankondigen. Degene die een Heilige Geest in zich heeft. Het is een abnormaal persoon geworden. Dus die kan de dingen verrichten dat de anderen niet kunnen doen. Ik kan eens een voorbeeld geven in het boek van Samson. Samson had de Heilige Geest in zich, die hem de kracht gaf. Ervoor zorgde zelfs voor. Een keer Samson in de Bijbel. Hij sliep in het huis van een hoerige vrouw. En hij stond op en hij ging. Hij nam gewoon mee. Voordat iemand zulke dingen kon verrichten, moet het gewoon abnormaal zijn. Een persoon die normaal is, kan niet zo krachtig zijn. Zelfs de film van Superman. Als hij een mens was, het zijn gewoon. Als hij een mens zal zijn, zouden we zeggen dat hij abnormaal is, want hij doet dingen die boven de staat van een persoon is. Dus wij kennen van God ook. We moeten voorzichtig zijn. Wij struikelen over dingen dat eigenlijk niet hoort. Als vandaag een wonder ergens gebeurt, de eerste die zullen bekritiseren zijn wij kinderen van God. Want wij weten niet wie wij zijn. Halleluja. Amen. Want als je weet dat de kracht van de Heilige Geest die in jou is, alles kan verrichten, alles. Daar heb je niks meer te doen. De Bijbel zegt dit. De Heilige Geest heeft Jezus uit de doden laten opstaan. Na 3 dagen. En Jezus zei als volgt tegen ons: jullie zullen zelfs meer en beter doen dan wat ik gedaan heb. Maar wat gebeurt er hier wat Jezus nog niet heeft gedaan? We hebben het nog niet eens gezien. Meer dan wat Jezus heeft gedaan. We hebben het nog niet gezien. Maar die dingen, met wie zullen we dat doen? Als we niet gevuld zijn met de Heilige Geest. En daarom zien we dat veel mensen de Heilige Geest treurig hebben gemaakt. De dingen dat de Heilige Geest al kunnen verrichten. Je zet het al aan de kant van Satan. Nee, deze dingen. Nee, deze mensen die overdrijven. Nee, deze dingen, kun je echt geloven dat het gebeurt? Nee, door de menselijkheid hoe we denken, dat kan niet. Dat is onmogelijk. Maar door de kracht van de Heilige Geest. Iemand heeft de kracht om dingen te doen dat de wereld niet zou kunnen doen. Halleluja. Voelen. Of we voelen het niet, we hebben nooit gevoeld. Wil ergens zeggen, moeten we ons bekeren. Amen, amen. We moeten ons bekeren. Ik zei, het is een gevoelig persoon. Zeer gevoelig. Halleluja. Amen. Het is een mens die zelfs een wil heeft. Kan iemand tegenhouden? De Bijbel legt ons uit. Paulus wil ergens gaan prediken. Maar de Heilige Geest hield hem tegen om niet te gaan. Hij kan raken. Halleluja. Hij heeft alles wat een mens kan hebben. Jezus zelf die God is.
pendant 30 ans. Gedurende 30 jaar heeft niks gedaan. Alléluia. Amen. Hij wachtte af dat hij gevuld zal worden door de Heilige Geest. Voordat hij zich kon verdiepen in zijn bediening. Alléluia. Amen. C'est vrai. Het is waar. In die tijd in Israël. Mensen gaven verantwoordelijkheden aan anderen. Vanaf een jaar of 30. Ezekiel. Bijvoorbeeld. Ze begonnen een missie ook toen ze 30 jaar waren. Maar voorheen, hij die God was, kon niks doen. Want de Heilige Geest kwam nog niet in hem wonen. Alleluia. Gisteren hebben we een tekst gelezen in Matthäus 3:16. Dat de evangelist Israël heeft aangehaald. Toen Jezus gedoopt werd. Wat gebeurde in toen? De Heilige Geest daalde neer. En dan kwam in hem wonen. En ik hou veel van die tekst in Lucas. Lucas verdiept zich meer in het uitleggen dan Marcus en Matthäus. Misschien omdat hij geleerde was. Ze zijn heel nauwkeurig in kleine details. Ze zijn heel nauwkeurig. Lucas voegt hier aan toe wat in Matthäus niet staat geschreven. We kunnen het gezamenlijk gaan lezen. Lucas hoofdstuk 3, 21. De Bijbel zegt als volgt. Pardon, awa Yohane asilisi kobatisa bato nyonso abatisi pe Yesu. Johannes was klaar met dopen voor anderen en Jezus dopen. Hij legt hier uit wat Matthäus niet heeft beschreven. Toen Jezus aanbidden was, de hemel scheurde open. En de Heilige Geest kwam in de vorm van een duif en daalde op hem neer. Een stem uit de hemel zei als volgt. Dit. U bent mijn geliefde zoon. Mijn geliefde zoon. U verheugt mijn hart. Maar als we kijken in Matthäus, ik wil dat we die detail gaan begrijpen of gaan zien. Het is maar een kleine detail dat het toch een verschil maakt. Matthäus 3:16. De Bijbel zegt als volgt. Meteen toen Jezus gedoopt was en uit water kwam, op dat moment scheurde de hemel open en zag dat de geest van God in de vorm van een duif op hem neerhaalde. Een stem uit de hemel zei: dit is mijn geliefde zoon. Hij verheugt mijn hart. Zie je het verschil? Het is maar iets heel kleins. Toen Jezus klaar was, of hij gedoopt was, de hemel scheurde open. In Lucas zegt tegen ons, toen Jezus klaar was met dopen, hij bad. En toen scheurde de hemel open. Halleluja. Amen. De différence wanneer we samen. Een verschil in bidden. Matthäus zegt het niet. Halleluja. En Lucas voegt eraan toe dat hij toch gebeden heeft. Halleluja. Zelfs Jezus wist dat zonder de Heilige Geest kan ik niks doen. Alléluia. Daarom zei hij tegen de discipelen: wees niet gehaastig. Ga Jeruzalem niet uit. Wacht. Totdat de Heilige Geest tot jullie zal komen. De belofte dat de Vader had gegeven. Na die zullen jullie mijn getuigen zijn. Halleluja.
Een van de vaders had gisteren gezegd. Vader Samuel. De Heilige Geest. Hebben we niet gekregen. Zodat we kunnen gaan slapen. Maar er is een doel. Waardoor we de Heilige Geest hebben gekregen. Halleluja. Amen. Objectief en uw doel is om zijn werk te verrichten. En het goede nieuws te gaan verkondigen. Halleluja. Amen. Vragen. Hoe kunnen we doen om de Heilige Geest te ontvangen? Hoe kunnen we doen om de Heilige Geest te ontvangen? Dus eerst Jezus ontvangen. Dat is de eerste taak. Wanneer je Jezus hebt ontvangen, dan begint het pas. De ander kan zeggen, maar ik heb Jezus toch al in mij. Waarom zie ik die dingen niet? Het probleem kan zijn, zoals ik uitgelegd heb, de kennis, dat bevrijdt. Halleluja. Je kunt vele dingen kennen of weten, hebben. Je kunt veel goederen hebben, financieel gezien. Ze kunnen 1 miljard van dollars geven. Maar je weet niet dat het je leven kan verbeteren. En misschien denk je het is maar een papier dat beschreven is. Ondanks dat er geld toch veel is, zal het toch niet in jouw voordeel staan. De Heilige Geest is al in jou. De dag dat je Jezus ontving, hij kwam al wonen in jou. Maar waarom voelen we hem dan niet? Ik zei hier al, hij is een mens. Misschien maken we hem treurig, triestig. Door ons gedrag. Ons manier van zijn. De manier waarop we onze levens leiden. Daarvoor zorgt ervoor dat de Heilige Geest niet in ons kan werken. Wij geven hem niet de ruimte om zijn ding te kunnen doen, zijn werk te kunnen doen. Maar het wil niet zeggen dat hij er niet is. Hij is er. Maar gedurende de tijd dat je bewandelt zoals je wilt, hij is er en kijk maar op. Hij zal niks doen. Tot de dag dat jij gaat begrijpen dat ik moet bewandelen volgens de wil van de Heer, op dat moment ga je de tegenwoordigheid van de Heilige Geest voelen. Hij is in ons leven. Alles begint bij kennis. Wanneer je de kennis hebt, ga je beginnen begrijpen hoe je de Heilige Geest kunt aanpakken. Waar houdt hij nou van? Wat moeten we nou doen? Zodat hij actief zal blijven in ons levens. Vanaf dat moment, wanneer we al die dingen te werking stellen, gaan we zien dat de Heilige Geest zijn werk begint te doen, verricht in ons leven. God is niet ver weg van ons. Ik dacht vroeger altijd dat God ver weg was. Je bidt en je denkt alsof God echt ver weg is. God is dicht bij ons. Maar wij staan ver weg van hem. Halleluja. Amen. In ons levens. Wij zijn altijd met van alles. Wij zijn niet gefocust of geconcentreerd. Ik zeg tegen u, het is nou gedurende tijd. Ik bid dat de Heilige Geest tot mij zal spreken. Spreek tot mij. Spreek tot mij. Ik bid. Maar ik was nog in afleiding. En ik vraag toch dat de Heilige Geest tot mij moet spreken. Zelfs de tijd van de onderwijzing. Gedurende de tijd dat ik aan mediteren was over het woord. Ik zei het is voor niets geweest. Maar de Heilige Geest spreekt. Maar
Wat vraag ik nou de Heilige Geest om nog eens tegen mij te zeggen? Het probleem is om goed te handelen, zodat hij nog meer zal zeggen. En ik denk in mij, ik bad toch? De Heilige Geest sprak tot mij. Een keer was ik thuis. Ik hoorde de Heilige Geest tot mij spreken. Een keer was ik in verwarring. Ik hoorde een prediking. Dat ging tegen het geven van de 1/10. En de tiendes zijn de oude dingen. Je kunt geen tiendes meer geven. Omdat ik het niet wil geven. Toen ik het hoorde, zei ik, zie je. Deze mensen die zie je, een werkelijke dienaar van God heeft de dingen openbaard. In die tijd dat ik nog in verwarring was, een keer bad ik. Ik weet dat ik zat. Ik hoorde de Heilige Geest tot mij spreken. Geef tiendes. Ik was gechoqueerd. Dus de Heilige Geest had het gehoord. En ik dacht aan al die dingen. Maar de Heilige Geest spreekt al tegen mij. Waarom wil ik nog dat hij tegen mij zal spreken? Het is belangrijk. Ik moet hem goed behandelen. Om zijn plaats te geven. Zodat hij zijn werk kan verrichten. Halleluja. Dus het gaat over het begrijpen. Het zijn dingen misschien die in jou is. Je denkt dat het misschien niet is. Het probleem is dat je moet begrijpen. Moet ontdekken. Zodat je het de werking moet stellen. Halleluja. De Heilige Geest spreekt iedere dag tegen ons. Maar soms begrijpen we het niet. Ça fait pratiquement 12 ans passés sur la santé. Het is 12 jaar geleden, als ik niet vergeten ben. De eerste keer dat God mij de oren heeft geopend. Ik bad. Toen ik aan bidden was. Ik was volgens mij al klaar. Ik hoorde aan mijn linkeroor. Alsof je wanneer je frequentie hoort. Zo ging het gedurende lange tijd. Toen het klaar was. Ik hoorde aan mijn rechterknop oor dat dezelfde frequentiegeluid. Dus ik begreep dat de Heilige Geest mij de oren heeft geopend. Kun je begrijpen dat ik de laatste tijd al vraag dat de Heilige Geest mij de oren opent? Het is onwetendheid. Datgene dat je al hebt en je weet niet dat je het hebt. Het is belangrijk. Begrijpen. Daarom zeg ik tegen pastor Thierry. Het is belangrijk dat zulke onderwijzingen er zijn. Er zijn vele thema's, wij kinderen van God. We gebruiken het, we zeggen het vaak. Maar we hebben toch weinig kennis over. Halleluja. Maar omdat we het vaak hebben besproken of gezegd, wat gebeurt er dan? Dan denkt de persoon dat hij al alle kennis heeft. Maar iedere keer dat we tijd nemen om te bestuderen, begrijpen we dan dat ze sommige dingen niet helemaal goed begrepen hebben. Het is heel belangrijk om de Heilige Geest te vragen tot ons te spreken. Voordat ik de dienaar van God zal roepen, om de tijd te nemen om te bidden, om de Heilige Geest te vragen, om zichzelf te laten zien. We ook een onderwerp geven van gebed. Vorige keer heb ik het besproken met pastor Thierry. Ik sliep en ik zag dat de God mij liet zien. Alsof ik ergens was.
Et puis dans mon ici quand on est pas bandit va côté. En ik zag alsof bendeleden binnenkwamen. Bandit was eigenlijk wel soldat na forme van ninja. Ze waren als soldaten, maar gekleed als ninja's. Was ook kita na helikopter. Ze kwamen met een helikopter. Et puis pendant le temps was ook kita. Tegen de tijd dat ze naar beneden kwamen. Ik was daar. Er was een grote plaats daar, weide, met bomen. Ik was aan de andere kant van de muur. Ik zag van binnenuit. Ik dacht, de mensen zullen mij tegenhouden om mij niet te kunnen zien. Waar de muur eindigt, daar was sneeuw. Laat me daar eens erin gaan om daar te verbergen. Want wanneer er iemand aankomt, dan gaat hij niet springen waar de muur is. Dus die persoon zullen mij niet zien. Toen ik dit aan het bedenken was, ik hoorde dat God tegen mij zei, het is Congo. Ik begreep het niet, ik sprak het met de pastor Thierry. Gisteren toen we aan het bidden waren, ik was geknield. De Heilige Geest liet mij zien. Liet me zien een terroristische aanval in Congo. En ik zag duidelijk degene die in de vizier stond. Ik wil dat we bidden voor Congo. Er is iets slechts aan voorbereiden voor dat land. Misschien de visioen dat God mij liet zien. Was het misschien alleen het toevoeging van wat hij mij al voorheen heeft laten zien. Om mij te bevestigen dat het van hem afkwam. Er is iets slechts aan voorbereiden. Gezien de president en zijn huis. En daarom, ik weet niet of we misschien straks kunnen doen. Ik roep de dienaar van God. Alleluia. Pambolo, nazo theate, nadengi parce que ba tsala nzamba koleka to bondela. Amen. Amen. We gaan prediken. Na penela kwa mon kuse na Samarie, na acte des apôtres chapitre 8. In Handelingen 8. Balobi so kotangi à partir ya verset même 13. Als je leest vanaf 13. Simon lui-même devint croyant, puisque Simon est chrétien. Simon die een magier was, werd een gelovige. Et reçut le baptême. En nam de doopsel. Il était assidu auprès de Philippe et voyait avec stupéfaction les signes et les grands miracles. Hij was bij Philippus en hij zag alle wondertekens dat er gebeurden. Quand les apôtres qui étaient à Jérusalem apprirent que la Samarie avait accueilli la parole de Dieu, ils leur envoyèrent Pierre et Jean. 15 Balobi, ceux-ci, une fois descendus chez eux, prièrent pour eux afin qu'ils reçoivent l'Esprit Saint. Car celui-ci n'était encore tombé sur aucun d'eux. Ils avaient seulement reçu les baptêmes par le nom de Jésus-Christ, ou pour le nom de Jésus-Christ. Amen. Hein? Alors Pierre et Jean posèrent les mains sur eux et ils reçurent l'Esprit Saint. Amen. Tu peux être ici au Yamba Yesu Masih. Je kunt hier zijn, je hebt Jezus ontvangen. Peut-être baptême à Saint-Esprit. Misschien de doopsel van de Heilige Geest heb je nooit gekregen. Amen. Hein? Amen. Sommigen kunnen Jezus ontvangen. Automatisch gezien, je hebt de Heilige Geest. Maar hier lezen we hier de mensen die Jezus hebben ontvangen en zelfs gedoopt zijn. Maar de Heilige Geest was nog niet in hun gaan wonen. En daarom, zoals we hier hebben gezegd, onwetendheid kan ook een blokkade verzorgen in ons. En daarom vraag ik aan de gemeente. We moeten vertrouwen hebben in de dienaar van God. Dat zegt de Bijbel. Dat u het vertrouwen moet hebben in zijn dienaren. Wanneer het hier zal gebeuren, God zal iets vrijmaken in je leven. Verschillende gaven die verborgen zijn. Je zal vandaag wakker worden. Niet morgen, maar vandaag. Solo nzambaza malamu mingi
We willen gaan bidden. Maar vooraleer wil ik nog iets kleins zeggen. Ik weet niet of hier iemand is. Een man of een vrouw. Ik begrijp het niet helemaal. Donc à 2 reprises, yoga bien. Het is al 2 keer. À 2 reprises. Al 2 keer. Oké, sika moko boye. Je bent ergens naartoe geweest. Bakangeli op poort. Ze hebben de deuren voor jou gesloten. Donc, net een beetje rejet quoi. Alsof je geweigerd werd. Misschien de rechtbank. Dat je geweigerd werd. Misschien op werk. Dat je verworpen werd. Halleluja. Amen. Is er iemand waar zoiets gebeurd is? Als er niet is, gaan we toch gewoon bidden. Alléluia. Yeah, alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Halleluja. L'Esprit de Dieu. Dat de Heilige Geest van God s'est manifesté puissamment. zal laten zien. Elle s'est manifestée. Dat hij zichzelf zal laten zien. Zijn geloof. Zijn geloof. Elle s'est manifestée. Dat het zichzelf zal laten zien. In ons leven. Vandaag. Vandaag. Niet morgen. Vandaag. Niet morgen. Vandaag. Niet morgen. Dat zijn kracht ons zal vullen. Zijn kracht ons zal vullen. Vandaag. Niet morgen. Vandaag. Niet morgen. Laten we bidden in de naam van Jezus. Prions, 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 prions. Prions, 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 prions. Bandez-la, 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 bandez-la. Alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Belle l'Esprit de Dieu et remplir-yo. Alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Laten we onze handen omhoog heffen. Saint-Esprit de Dieu, De Heilige Geest van God. avec moi, Saint-Esprit de Dieu. Zeg naar mij, de Heilige Geest van God. Visite-nous. Bezoek ons, kom tot ons. Saint-Esprit de Dieu. Heilige Geest van God. Visite-nous. Kom tot ons. Saint-Esprit de Dieu. Heilige Geest van God. Baptise-nous du feu. Doop ons van vuur. Saint-Esprit de Dieu. Heilige Geest van God. Baptise-nous du feu. Doop ons met vuur. Nous prions au nom de Jésus. Laten we bidden in de naam van Jezus. Sois baptisé, sois baptisé. Prie, prie mon frère, ma sœur. Imakama santa kabasanta kabayondo rokobo imakama. Imakama santa kabayondo rokobo sina. Ekolo. Tobeleli au Seigneur. Oh qui t'a baptisé par le feu. Baptise-nous Seigneur. Baptise-nous Seigneur. Visite-nous Seigneur. Par le nom de Jésus. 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 Sois baptisé, sois baptisé. Par le feu.
Sois baptisé par le feu de Dieu. Sois baptisé. Sois baptisé. Sois baptisé. Imakamasanda kozana kinyate. Yo Kamaloya Seigneur. Écoute la parole du Seigneur. Le Seigneur les aide sanga kozana kinyate. Problème néanmoins. Kozana kinyate. Soko liquide lelo lobité. Kozana kinyate la paix du Seigneur qui surpasse toute intelligence. Il gardera ton cœur et tes pensées en Jésus. Pas dans le monde, pas c'est Satan, mais en Jésus. Et comme moi, c'est des Sengo. Et Sengo, ça l'a il vous a changé. Parce que vous avez à l'eau. Alléluia. Papa Benito. L'église. Laten we bidden voor onze zuster, voor de vrede. Dat de vrede van de Heer. Dat de vrede van de Heer God zal
séminaire. Mibale. Yango na mbangu no to to keto bengi na respect to bengi ba papa na biso ba na liboso. Pastora. Ba ministre. Ba ministre ya obasa na église ya Emmanuel. Zamba pambula papa na biso. Apambula susu koleka to mondeke musala ezo salama. Amen. Musala ezo ke liboso. Zamba pambula papa Samuel. Na ikongo balobaka sala sambela. Na pona papa Samuel alobi Zambe option Zamba pesi yo. Molimo mosato Zamba pesi yo. Ezate bona na bilanga, oke na bilanga beza posta lango Nzambe. Yango siko ba fera biso bazo sala musala Nzambe Zamba pambola bino. Amen. Muda musala Nzambe bozo sala nyonso tu na musala bokeda msumo na bolali na musala baba rofia lali na musala nenga zaka na sincere tongo. Mais aye bozo kende bozo sala musala Nzambe nyonso tu nzela moko. Seko le bina sana mususu simani na osala Nzambe oza retard. Quand Yesu aye pe mona pe otikali seko le biki ona bala na bota na musibana osala Nzambe za retard. Donc nyonso tu nzela moko na kosala Nzambe na kobota na nyonso tu nzela moko. Watondo oni pute tikali na metro. Ya watondo oni pute tikali na libulu wa metro nyonso tu nzela moko. Seko le bina zana kita ona ozwa limuzini pona sala Nzambe retard. Zamba pambola bina lolenge tenge ozaeli bo sala Nzambe. Donc encourager bino susu koleka. Mama Lili. Tosaka na moi loko muke. Boye la kamai. Mamukabi. Oyo bondeli kwa papa na biso. Alléluia. Mama. Mama kuna za déjà na. Mama mamisi ya lobby. Zamba pambola. Kokamba église est facile. Mais tokokisi 9 ans. Zamba zwa loko. Ndenga zo kamba bino. Yango tokobondela na église elongo totiki bango ya mboka Nzambe. Nzamba koba kosala na bango. Nzamba garder bango bomoko. Bolingo bakoba kosala nde bazosala na kati na bomoko na kati na bolingo po satalingaka makambo ya boete satalinga makambo ya boete ntango bato bazotambola na bomoko ye azali oyo po akabola bato akoya na baruse na ye na ndenge nyonso akotaka ye ndenge akotaka ye biso toza pli mayeleke ye toza na molimo mo amen toza balobi tobondeli mpona équipe oyo eza kokamba biso tobondeli na kombo na Yesu kolo na pamboli yo mpona équipe oyo pastorale église Semaine de Emmanuel topamboli yo mpona bapapa oyo na mama oyo bazosala mosala ya kokamba église oyo nzambe kolo tika tokumama na nyonso baza kopesa ezala spirituellement physiquement financièrement participation na bango nyonso na église okolo tika tozongisela bango yango centuple na kombo na Yesu Masiya spirituellement pambola bango physiquement pambola bango na la santé kolongo
bango nzambe po bakoma kosala mosala na yo financièrement pambola bango misala na bango nyonso ya libanda eglize pambolama na nkombo na Yesu Masiya pambola mabota na bango pambola bakonjoint na bango pambola bana na bango bakende liboso na nkombo na Yesu surtout eloko na kosenga nzambe batikala fidèle na yo nzambe garde-les fidèles à toi Seigneur si tu es là na intégrité, na crainte, mais na tremblement, Seigneur. Bakoba na kosale na yo na crainte, na fidélité, na intégrité, mais na tremblement, Seigneur. Basala ba modèle, pe batika na ba modèle pour na non seulement église, mais pour la église universelle. Tondi sa bango ndenge to uti ko bonde na komisa to na molimo na yo, basale la puissamment. Bisika nyonso bakoleka pona kosala mosala na yo bambume botama na kombo na Yesu Masiya bazala modèle pona biso bazala modèle pona église universelle bazala modèle pona mokili bazala yo kopesa mokili kuya kolanda yo nzambe bazala bakozala mungu yo kopesa kuna mokili po baya na église nzambe basa la lumière eko éclairer na mokili eko benda bato epai na yo nzambe tika ete bazala ba modèle mpona biso nasengi bomoko kati na ekipe nzambe plan nyonso ya bokeseni ya Satan mpona kokabola ekipe naza kotelemela yango na nkombo na Yesu Masiya opesa biso autorité ya kotambola mpona nguya nyonso ya bokeseni naza kotambola mpona nguya nyonso ya Satana baplan nyonso baruse nyonso ya Satana mpona kokabola ekipe oyo naza konyata yango na nkombo na Yesu Masiya na tatoli elonga katikati na ekipe oyo nasengi bomoko nasengi bolingo ya Yesu Masiya au nom de Jésus. Nous bénissons cette équipe au nom de Jésus. C'est pourquoi moi et l'église nous t'acclamons Seigneur parce que tu nous as donné la victoire. Nous avons la victoire au nom de Jésus. Alléluia. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Ezana pamba ten samba permettre. Je me connais le logo aux akatka na sika oyo. Nani akufa. Ezana programme ko spécial ko ya bongisi bona yo. Nana mona pasi ponga. Ezana makambo ya sika oyo ndimi ko sala na vie na yo. Yanga permettre aux akatka na sika oyo. Nani. Commission ensemble na yo. Merci merci commission ensemble. Oh. Tango yango yo Tango molimo Tango bikamwa Tango mafuta Amina sembola lobo. Merci Nkolo poete yo zalaki na biso. Merci poete yo pesa biso makasi po yo pusa ki biso to ya na ema na yo Nkolo. Ezalaki mpona lokumu ya moto te ezalaki to poto adore moto te ezalaki poto olakisa eloko moko epai na moto te me toyaki katika na esika oyo kokutana na yo nzambe nga nayebi ke bao bayaka na présence na yo batikalaka ndenge moko te nzambe nayebi ke makambo ya sika esalami na bavi na biso nayebi ke bado ya sika ya molimo ekomi kosala katika na mwana na vi ya mwana moko na moko nzambe yo tindaka liloba na yo pamba te Biblia elobi na ngai ke bazalaki ya kokangama yo tindaki liloba mpe liloba ekangolaki bango. Pendant les 3 jours oyo nzambe tozalaki confronté na maloba na yo nzambe na nguya mpe toyebi ke ememi eloko ya sika na bavi na biso mikolo ekoya tokotatola yango po ete nzambe na nguya toyebi ke yo osalaka mpe eloko moko eza impossible te na miso na yo. Yawe nayebi ke maloba oyo ebimi na esika oyo pendant 3 jours eboti bambuma na mitema ya mwana moko na moko po ete yo oza nzambe malamu nkolo na nguya papa na bikamwa toyebi ke mpo na baoyo nyonso bazalaki na maladi tobondelaki mpo na bamalade nyonso nzambe moto te moto asalaka yo nde moto osalaka epi yo osalaka na ndenge yo olingi mpe na ntango oyo yo olingi me biso totie kondima toyebi ke nkolo yo pesi basolution yo guérir bana na nyonso bazalaki maladi mpe yawe tobandi kozonga lisusu na bandako na biso
lokolo yaki na biso na kimia nza soki yo bandi okendaka tikino na suka zonga na biso na kimia nkolo semaine oyo tobandi lelo ezala semaine ya mapamboli mpo na bana na yo bana na babika loboko no d'une manière extraordinaire afin que batatolaki ya solo bautaki na présence na yo kumbama na mpo na bolamu nyonso yo osali biso papa zonga na biso na kimia pambola bana oyo nyonso bakozonga kelasi semaine oyo nzambe tonsa bango na sagesse mpe intelligence nyonso baepidemie nkolo ezwa esika te katika na babomoi na bango ezwa esika te katika na bomoi ya mwana moko ya eglise Emmanuel mpe ya bana moko bandimelaka yo nzambe na nguya papa yo nde moto oza défenseur oza protecteur na biso nzambe soki yo te nde so tosila kala soki yo te nde si tobeba kala me protection oyo yango nde moto esimbaka biso yawe epidemie te moto ekobangisa biso mpo toyebi ke yo oza na contrôle likolo na nyonso eloko moko eshapaka yo ezali te tika ete nkembo lokumu asange lezonga na mboka na yo yawe biloko oyo ebongisami mpo na kolia opambola yango nkolo opurifie yango na makila na yo tolia yango na action de grâce na nkombo kaka ya mokonzi na biso yesu kristo oyo abongwanaka te aza lolenge moko lelo lobi mpe bileko nyonso nde basanto nyonso tolobi gloire et louange à toi Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen. Mettez-le Yesu maboko et bon appétit.
fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître.